heb een geweldige avond gehad. Ik ga vol energie naar huis. Ik heb de leukste avond. Ik ben heel erg blij dat ik ben gekomen. Leuke voorstelling. Ja, gewoon echt genoten, keihard gelachen. Ja, we hebben naar Sister Act gekeken. Kort verhaal. Een meisje wat een beetje van de straat is, maar heel goed kan zingen. Dolores van Cartier is getuige van een moord. Komt het klooster in eigenlijk onverwachts. Ze is natuurlijk geen non, maar ze moet zich voordoen als een non. En daar gaat ze eigenlijk een beetje een feest maken voor de nonnen. En dat is het begin van het verhaal. En de rest moet je zelf maar meemaken. Het leukste van de voorstelling vind ik het zingen en het dansen tegelijkertijd. Het is zo'n hartverwarmend verhaal. Gewoon een inhoudelijk mega sterke avond hebt. Een heel mooi verhaal. Het is een voorstelling waar je gewoon in meegegrepen wordt. Mijn hemel, gaan. Het is nu ook natuurlijk zeg ik, oh mijn hemel, maar je moet gaan. Absolute kijktip, Sister Act. Of om er gewoon even helemaal uit te zijn. Escapisme is niks mis mee. Nou, niet twijfelen, gewoon komen. Het is een waanzinnige show, supergoeie cast. Ik denk echt dat je dit gezien moet hebben. Dus ja, ik zou zeker komen de komende 2 weken.